Ik ben Jules, ik ben degene die achter de camera en achter de knopjes alles probeert te verzorgen zodat je een leuk programma krijgt online. Wat kijkt over voetbal en over food, dan inderdaad hier de belangrijkste dingen in ons leven. We proberen dit jaar weer het beste te doen om VVV en amateurclubs goed in beeld te krijgen en een duidelijke informatie te geven over alles wat in de regio en het Venloos gebeurt op het gebied van voetbal en op het gebied van voedsel. Groetjes!